voering. Ja, want wat gebeurt hier allemaal? Het heet Airsoft. Dat is een overtreffende trap van paintball, moet u zich voorstellen. Militaire simulatie, ook om een goede beschrijving te geven. Waarbij je in een spel, waarbij 2 of meerdere groepen tegen elkaar spelen, om bepaalde doelen te bereiken, bepaalde missies voor elkaar te krijgen. Wat onze ervaring is hierbij, is dat mannen weer jongens worden. Het is hetgene wat je in de tuin hebt gespeeld vroeger, soldaatje tegen elkaar. En toen dacht je ook niet aan wat voor onheil er allemaal in de wereld was. Als je hier naartoe komt, dan ben je met je kameraden. Dan heb je een replica in je handen en eigenlijk is het ticketje met z'n allen spelen. Je krijgt een missie om te doen, je probeert die anderen te raken en je probeert van de anderen weg te komen. En dan wordt het gewoon een spel waarbij je gewoon even een dagje weg bent van al het onheil in de wereld. Zo moet je het een beetje zien. Airsoft wordt overal 50 jaar gespeeld in diverse landen. Eigenlijk in 90% van de landen in de wereld wordt Airsoft al gespeeld. Daar is ook geen probleem in natuurlijk. Alleen maar hier was het gewoon een beetje onbekend. Dus daar wou men even wat meer over weten. Nou, vandaag is een open dag, zodat de omgeving kennis kan maken met ons en met hetgene van wat we doen, zodat er meer begrip daarover is. 2 van de belangrijkste regels zijn fair play en gentleman's game. Zoals net vernoemd, de gentleman's game, daarmee geef je aan dat je eerlijk geraakt bent. Mocht er inderdaad ook daar vraagtekens over zijn, dan ga je niet schreeuwen en schelden naar elkaar toe. Je loopt naar elkaar toe en je geeft aan, hé man, ik heb gezien dat ik je geraakt heb. Waarbij jij aangeeft, oh, ik ben geraakt, sorry, ik had het niet gevoeld. Het was op mijn vest of op mijn rugzak, maar bedankt om het door te geven. Ik ga terug naar het respawn, zoals we dat noemen, waar ik weer tot leven kom. Dat is de manier waarop we met elkaar omgaan. Einde van de dag kan er hier gegeten worden, je kan even wat drinken met elkaar, even bespreken, want daar gaat het voornamelijk om. Mannen blijven mannen, jongens blijven jongens. Dus je gaat bespreken al dat stoere dingen wat je hebt gedaan, hoe je iemand van achteren hebt gepakt zonder dat hij door had. Dus dat je bij hem in de buurt was, hoe je 10 man tegelijkertijd hebt uitgeschakeld. Al die stoere verhaaltjes komen dan naar boven toe. En dan mag je dus lekker glunderen over de hele dag heen. En voor diegenen die verloren hebben, ja, nou, die hebben dus dan iets om zich de volgende dag op voor te bereiden.